Bij een grote brand, vannacht op een vrachtschip boven het Ameland, is een bemanningslid om het leven kwam. 16 oren rekken verwoenen. Er waren 23 mensen aan boord. Troch de brand moesten gewoon van boord springen. Zij binnen troch reddingsboten uit het water hellen. De andere bemanningsleden binnen met helikopters van boord hellen. Het schip verviert zo'n 3000 auto's. Het vuur is elke dag ontstien in een van de elektrische auto's die aan boord binnen. De KNRM kwam als eerste bij het schip Fremantle Highway aan. De reek wie al duidelijk te zien en bemanningsleden stien op het dek klaar om het water in te springen. Het ging wel heel gecontroleerd. Ze moesten één voor één springen. Nou, en dat ging ook goed. En, samen met de collega's van Schier en ook van de mannen van Noordgat hebben we één voor één de eerste uit het water haalt. Het is wel indrukwekkend als je dat allemaal ziet en ook hoe je die mensen aan boord krijgt. Hè, de man. Hoe wien is het rond hè? Nou ja, niet goed natuurlijk. Die hebben dus een sprongmarkt en rook binnenkregen. Nou ja, noem het allemaal maar op. Dus daar word je niet vrolijk van natuurlijk. Die hebben we aan boord gehaald en eerste hulp verleend. Dus dat was wel pittig natuurlijk voor de bemanning hier aan boord. Dat maak je niet zo vaak met zulke dingen. Omdat de brand zo groot is besloten om geen brandwachtlui aan boord te zetten. Het vuur wordt van CA met blusboten bestreden en het schip kwol houden. Rijkswaterstaat zet alles op alles om verdere milieuskeer te beperken, zal de organisatie weten. Maar er is een kans dat het schip zinkt en dat kan grote gevolgen hebben voor het gebied. Als er brandstof uit dit schip gaat lekken, dan hebben we natuurlijk een groot probleem. Dus dan moet dat ook heel snel opgeruimd gaan worden. We weten allemaal wat brandstof met het milieu kan doen. Als er olie in zee komt bijvoorbeeld, dan hebben heel veel vogels, andere zeewezens hebben daar last van. Het is gewoon vervuiling. Het probleem is dat het schip heeft die zuidelijke route genomen. Die is heel erg dicht bij de Waddeneilanden. Dus ja, elke vorm van vervuiling heeft een grote kans dat de Waddeneilanden en de Waddenzee kan gaan bereiken. Het zijn belangrijke scheepvaartroutes, drukke scheepvaartroutes ten noorden van de Waddeneilanden en het Waddenzeegebied, werelderfgoed. Daar lopen we risico's mee. Daar hebben we eerder van gezien dat de containers van schepen af kunnen vallen. Dat schepen aan de grond kunnen lopen in een zuidelijke vaarroute. Nu zien we deze brand. Blijft voor ons onderstrepen dat er extra aandacht nodig is voor de veiligheid van de scheepvaart op deze route. Het is te dichtbij het werelderfgoed Wadden. De kustwacht, Rijkswaterstaat en een bergingsmaatschappij zoeken nou wat de beste aanpak is. Er binnen mensen en materieel onderwijs om te zien hoe er veilig een sleepverbinding maken worden kan. Hoe lang dat wordt en naar Hokkerhaven het schip mogelijk sleept worden zal, is op dit stuit nog net duidelijk.